Het eerste lierpaai van Friesland is vonden toch Geert Mooi uit Nijetrine. Het ei lag bij Sliekenborg in de buurt van Wolvergeer. Het lag aan de Lindediek en dat is nog correct Friesland. Want de Lindediek leidt onder de rivier de Linde die de grens vormen tussen Friesland en Oerisel. Het Keertsboom KNKB rekt zijn nieuwe haatsponsor al kwijt nog voordat het contract tekenen is. FB Oranjewoud zou van 4 jaar haatsponsor worden als opvolger van de Frieslandbank. De sponsor eerste exclusiviteit, maar de Keertsers wonen ik eigen sponsors op het shirt. FB Oranjewoud had hem nou weerom lutsen. Ballas Nedam mat uitsletten worden van Nijbouw Tialf. Dat eerst keer 3 Frieske bouwbedrijven joert in een kwart pleit. Verder willen ze dat de onbesteging op Nijbad. De Nijbouw wie gunt om Ballas Nedam een net Fries bedrijf. De rechtszaak is te volgen op omroplive.nl. De gemeente Haas steekt 10.000 euro's in de organisatie van de Tallships Race en neemt de verantwoording over voor de strenge veiligheidsmaatregels, die een soort yield kostje. Dat mat omdat er nog net genoeg yield van sponsors binnen is. Het evenement met Tallships in Haas is van 3 tot en met 6 juli. Joen draait de wind naar het zuiden. Vannacht wordt het helder, de temperatuur is 4 graden. Morgen een soort bewolking, een beetje zinnen. Het wordt een graad als 11 en er staat een stevige zuidwestenwind.